graag proberen wou, om zoals je mij vertelde, mens voor mensen te zijn. Iets wat jij scheen op te vatten, iets als pastoor te zijn. Wat wil ik? Ogen op oneindig praatmaraak. Wat wil ik? Blijf ik steeds maar zeggen, ja het is goed. Mij aangeraden, school vol louter menselijkheid, waar je zo heel goed kon leren praktisch bezig te zijn, waar je als student al bijna iets als pastoor kon zijn. Wat wil ik? Ogen op oneindig praatmaraak. Wat wil ik? Blijf ik steeds maar zeggen, ja het is goed. Ik weet nog hoe ik na 8 maanden rustiger begon te zijn, omdat al die idealen waarmee ik gekomen was, in ruil voor wat tentamenbriefjes langzaam waren vergaan. Wat wil ik? Wat wil ik? Blijf ik steeds maar zeggen, ja het is goed. Gisteren ben ik maar vertrokken, doorgaan hielp al lang niet meer. Pseudo-kloosters, meditaties en wat voor groepjes dan ook, konden mij ook niet meer helpen mens voor mensen te zijn. Wat wil jij? Ogen op oneindig praatmaraak. Wat wil jij? Blijf jij steeds maar zeggen, ja het is